zeggen soms, hoe komt het dat je zoveel dropt? Zou je de meisje niet versmaken? Is er dit genoeg voor alles te verwerken en bevatten? Zou je niet beter zaken spreiden of wat promoplan toepassen? Of gewoon een album droppen en de fans wat toe wachten op de volgende? Ik weet dat het niet berekend is, maar hoe dat ik het op dit moment doe heeft min betekenis, dus doe ik het hoe dat komt. Tracht het niet in te forceren of te temperen wat hem aanbiedt. Ik laat me inspireren en toen deel ik het met junder. Dat is het meeste dat ik kan doen, want voel ik of dat ik iets gekregen. En het is 1 uit 1 miljoen, iedere tekst is een unieke vonk van inzicht of van scherpte of een boodschap uit mijn herten dat nu plots zijn woorden gieten en het sterkt me. Dus deel ik het in de hoop dat jullie een beetje zo kunnen geven van wat ik er zelf eronder voel. Nog weer een keer uit mijn nummers klap ik tegen mezelf, als ik al schrijven en rappen, dan proberen voor me te ademen. Het is raar dat je dat in het moment zelf zelden ziet. Je zet je binnenste gedachten neer op een vette beat, maar dat je eigenlijk vertelt tegen jezelf en hoe dat zit en wat je zo moet doen in het leven. Is het wat je niet weet op het moment dat het gebeurt. Het is pas in retrospect dat je snapt dat er een diepere betekenis zat in je teksten. Daarom dat ik nu vaker draag en voor mijn raps beter te snappen, omdat ze misschien de oplossing voor mijn probleem bevatten. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren. Dat rappen therapie is, heb ik al jarenlang gezegd. Maar af en toe hij meisjes in die stelling ondermijnen. Ze geloven niet in het feit dat je de daad doet voor jezelf zonder druk van buitenaf. En het deelt voor de apen wat dan nodig blikt. Ik schrijf frustraties van mijn hoofd en ingewikkelde concepten dan bepezen in mijn hoofd. Het is creatief met dit spenderen. Het is uitdagend, het heeft me zoveel lading dopamine. Het is recht uit verslavend dus. Excuseer me dat ik me weer al herhaal voor de zoveelste keer mijn liefde kom betuigen aan de taal. Maar dat ik het alfabet en afgelopen en verhalen gefabriceerd en bij elke letter vind ik het normaal dat ik het nog eenmaal in de verf zet. Vooraf te sluiten, er is zoveel wizes waarop dat het alfabet kan gebruiken. En ik ga tragen voor zoveel mogelijk te gaan spreken in een taal die het wat positief voor je kan betekenen. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren. Wanneer schreef ik mijn 37e toneelstuk? En komt eruit dat ik het niet meer kan. Of blijf ik tot mijn lasten als een produceren en laat het me voor de rest van mijn leven inspireren.